Evelien en Desiree en ik, wij zitten niet op de Mississippi, maar wel op de Mississippi Boat. En wij varen door een geweldig pretpark, namelijk de Valkenier in Valkenburg. Ja! Huub, ik heb mij laten vertellen dat dit een van de leukere pretparken is en tegelijkertijd eigenlijk ook het goedkoopste. Kan dat nou? Ja, dat klopt. We hebben meer dan 20 attracties, waarvan de topattracties eigenlijk zijn de achtbaan. Dat is de Cobra, een glijbaan, waterglijbaan. Botsauto's, spookhuis, we hebben eigenlijk reuzenrad, we hebben eigenlijk alles. En dat voor een entreeprijs van €7,50. Zeg, en voor welke leeftijden is dit park? Dit gaat van 2 jaar tot 15 jaar. Maar ook de opa en oma kunnen mee in alle attracties. De attracties zijn ook voor minder invaliden. Waarvoor we het volgend jaar nog een extra speeltuin hebben gebouwd. Waar de minder invaliden ook een leuke dag kunnen beleven. Allround pretpark zijn jullie. Pretpark, ja. De Valkenier is een schot in de roos voor jong en oud. En straks krijgt u van ons nog meer kinderplezier.